Ik hoor op school de laatste tijd best wel veel dingen waar ik anders over denk persoonlijk of een andere mening over heb. En ja, mij leek het leuk om aan jullie te vertellen, dus laten we maar snel beginnen. Ik spoor niet, I know. Ik hoor de laatste tijd veel mensen zeggen dat jongens en meisjes geen vrienden kunnen zijn. Maar kun je mij dan vertellen waarom het niet kan? En niet het zeggen van, want ze voelen iets voor elkaar of ze vinden elkaar leuk of whatever, want dat is niet. Ik heb best wel veel jongens als vrienden, al zeg ik het zelf. En dat zijn echt geweldige jongens. Je kunt ermee lachen, lollig mee doen en zo. Maar ik voel niks voor hun. Echt niet. En als ze dat wel deden, dan zou ik dat echt al lang al hebben gezegd. Waarom kunnen wij niet gewoon vrienden zijn? Dat snap ik niet. Waarom kunnen een jongen en een meisje niet gewoon goede vrienden zijn, zonder dat er raar over wordt gedacht dat ze in het geheim een relatie hebben of whatever? Dat hoeft toch helemaal niet? Of moet dat? Een jongen is een persoon, een meisje is een persoon. En die kunnen gewoon vrienden zijn, weet je. Die hoeven elkaar niet leuk te vinden qua liefde. Dat hoeft echt niet. Je kunt gewoon vrienden met jongens zijn. Terwijl je er niks voor voelt. Dat kan gewoon. Geloof me, dat kan echt. Stop alsjeblieft met dat te zeggen dat het niet kan. Want daar irriteer ik me echt heel erg aan. Veel meisjes worden ook hoer, slet, whatever genoemd. Maar terwijl je diegene helemaal niet kent, daar kan ik ook zo niet tegen. Waarom zou je iemand hoer noemen of slet of plank of wild child, terwijl je diegene helemaal niet kent? Dat slaat toch nergens op? Als ik met een meisje omga en jij vindt diegene een hoer, terwijl je diegene helemaal niet kent, nog nooit hebt gesproken, what the fuck noem je diegene dan hoer? Je kent diegene niet eens, dus waarom zou je het überhaupt zeggen? Sowieso, het woord hoer in het algemeen vind ik al raar. Want waarom zou je een hoer zijn als je meerdere vriendjes hebt gehad dan jezelf? Dat snap ik zo niet. Waarom ben je dan een hoer of een slet of whatever? Nog iets. Als jij geen kont hebt, dan ben je een plank. Als jij een kont hebt, dan forceer je. Als jij grote borsten hebt, dan forceer je. Als je kleine borsten hebt, dan ben je ook weer een plank. Dat slaat ook nergens op, weet je. Je bent gewoon hoe je bent. En niemand kan daar iets over zeggen of heeft het recht om er iets over te zeggen, want jij bent zoals jij bent. Ik kan me daar echt aan irriteren. En tuurlijk, iedereen heeft vooroordelen over mensen. Dat is menselijk, denk ik. Maar ja, ik snap dat niet. Hetzelfde met het, jij bent lesbi, jij bent homo, jij bent biseksueel, jij bent transgender. What the fuck? Wat boeit het wat je bent? Je bent gewoon jezelf. Het maakt niet uit op wie je verliefd wordt, weet je. Al ben je verliefd op een ezel, wat boeit mij dan nou op wie jij verliefd wordt? Jij bent gewoon jezelf en je zult altijd jezelf moeten blijven. En je moet je van niks of niemand iets aantrekken. Geloof me, dan haal je alleen maar naar beneden door. Echt waar. Jij bent gewoon wie jij bent. Als ik een piercing wil zetten, dan zet ik die piercing. Weet je, en als iemand zegt ik vind dat lelijk, dan denk ik Oké, jij vindt het lelijk, ik vind het fucking sick. Dus waarom, hoe moet je het überhaupt zeggen, weet je? Iedereen die denkt anders en ja, ik kan dat gewoon niet begrijpen. Het hele woord homo, lesbi, biseksueel, transgender, hoer, lesbi, slet. Ik zei net al lesbi, maar niet. Dat hoeft er helemaal niet te zijn. Want het zijn benamingjes die mensen naar beneden halen, weet je. Oké, als het nou een leuke bijnaam is, zoals dat mensen mij Jolly noemen, weet je. Dan denk ik van, ja, ik ben Jolly. Ja, dat is leuk. Maar als je mij hoer noemt, dan denk ik van, oké, en nu wil je een Dora-sticker. Wat moet ik ermee? Ik weet toch wat ik doe, wat ik wil. Ik doe wat ik wil. En niemand kan me vertellen wat ik moet doen of wat diegene doet dat ik dat ook moet gaan doen. Dat kan niemand mij vertellen. Echt niet. Als ik een joggingsbroek aan wil doen, dan doe ik een joggingsbroek aan. Niemand kan mij zeggen dat ik geen joggingsbroek aan mag doen. Want het is een vrij land, weet je. Je mag alles doen. En ik mag hier mijn mening nu geven. En je kunt haat op me gooien. Mag allemaal. Het boeit me niet. Want ik ben hoe ik ben. En ik ben trots op wat ik doe. En ik ben trots op wie ik ben. Ik ben Talisa. Ik ben mezelf. En ja, ik hoop dat je iets aan deze video hebt gehad. Voel je niet aangevallen als jij jezelf hierin herkent of iets. Want dat is niet mijn bedoeling. Ik wil gewoon dat je jezelf bent. Ondanks dat je bijvoorbeeld misschien hoer, slet, lesbi, biseksueel wordt genoemd. Terwijl het helemaal niet waar is. Of misschien is het wel waar. Maar wat boeit het andere mensen? Dat snap ik echt niet. Ik hoop dat je iets aan deze video hebt gehad. Ik ben Jalisa. En ik ben mezelf.